stap, ga je met me mee op stap. Want het is leuker met z'n twee. Pak je jas, pak je tas, trek je schoenen aan. Want er komen heel veel leuke dingen aan. Op stap, stap voor stap, op stap, wij gaan op stap. Hey, hallo. Wat leuk dat jullie er zijn. Zeg, ik zit hier vandaag lekker te zingen en een boterhammetje te eten. Dit is de boterhammenboogie, smeer die boterham. De boterhammenboogie, mij die is lekker zoals het kan. Dit is de boterhammenboogie, smeer die boterham. Smeer, smeer, hap, hap, smek, smek, smak. Hey, vogel. Was dat nou nodig? Kan je niet gewoon ergens naar een vogel-wc of zo? Nou ja, wat moet ik nou? Oh, nou ja, een vriend van mij die werkt in een kapperszaak en het is hier vlakbij. Ik ga gewoon even vragen of ik daar mijn haar mag wassen, want het is wel een beetje vies, die vogelpoep. Ik pak mijn spullen even in en ik ga snel weg. Mooi, nou, ietsje meer volume. Hey, kijk eens aan wie we daar hebben. Hey, Erik. Hallo. Hallo, alles goed met je? Ja, hartstikke goed, maar kijk nou eens. Wat? Ja, er zit vogelpoep in mijn haar. Oeh. Ik was in het park en... Ja. Dat is Johnny, die rare vogel. Dat is mooi. Nou, vind ik niet. Zeg, wil je mijn haar even wassen? Nee, Dirk, kan ik niet. Ik ben bezig, je ziet het. Hmm. Je moet gewoon op je beurt wachten. Ja, maar ik heb een beetje haast. Dirk, oké, omdat jij het bent. Nou, zie je daar, die bak daar? Ja? Nou, je hebt ook shampoo daar, kan je gebruiken. En dan kom ik straks bij je. Oh, dat gaat wel lukken. Even kijken. Staat je wel goed, nou, hoor. Nou, ik ga het eruit wassen, hoor. Oké, dit is dan de wasbak. Nou, gitaartje. Oké, hier staan de shampoos. Er zijn wel veel verschillende. Groen. Altijd goed. Even kijken, hoor. Ja, water, beetje shampoo. Oh, ja, het is groen, helemaal goed. Nou, daar gaat hij, hoor. Zo, mijn haar is weer lekker schoon. Die vervelende vogelpoep is er nu al uit. Kijk naar Dirk. Hij heeft het verkeerde flesje gepakt. Hij pakte de haarverf in plaats van de shampoo. Wat is er aan de hand? Ik wil even in de spiegel kijken. Kan dat? Nee. Dirk, je hoeft niet in de spiegel te kijken. Kom maar, het is prachtig. Brokko, oh, Dirk. Nou, gelukkig. Dirk, ga zitten. Gelukkig. Het is mooi. Ja. Nou, Dirk. Oké, ja. Hier, ja. Dirk, ik ben zo terug. Blijf hier. Oké. Dirk, kom maar langzaam naar voren en ga opstaan. Hou vast met je handen. Ja, heel goed. En dan ga ik tot vier tellen en dan doe je je ogen open. 1, 2, 3, 4. Huh? Ik zie er heel anders uit. Maar zit wel goed. Ik ga lekker weer naar buiten. Bedankt, kapper. Dag, Dirk. Even lekker zitten. Hallo. Hallo. Jouw haar is groen. Groen? Wel, nee, joh. Ik heb een groen shirt en een groene broek. Het is vast een spiegeling. Echt groen. Heb je een spiegel dan, dat ik het even kan zien? Nee, spiegels heb ik niet. Dan ga ik maar even verder kijken. Zou het echt groen zijn? Ik kan natuurlijk even in het water kijken. Dat is ook een soort spiegeltje. Ben benieuwd. Oh, het is echt groen. Er is vast iets niet helemaal goed gegaan. Ik ga snel terug naar de kapper. Maar je moet ook die hebben. Ja, maar als ik die draai, dan doet hij toch niet. Ja, maar hij staat ook uit.
Oh ja, en hoe gaat deze open? Nee, de voorkant. Oké. Okay. Au, kapper. Hey. Mijn haar is helemaal groen. Ik zie het. Maar ik wil mijn oude kleur terug. Maar natuurlijk, dat is geen probleem. Ik heb een oplossing voor. Kom maar, Dirk, ga zitten. Nou, graag. Sit down. Kijk, want hier heb ik mijn spiksplinternieuwe haardroog wasknipkleurkap. En daarmee kun je toveren. Toveren met je haar. Ja. Ontspan je, Dirk? Ja, komt goed. Komt goed. Oké. Okay. Even kijken, is deze ook alweer? Eindelijk. En voilà, Dirk. Oh, mijn krullen zijn eruit en het is nog steeds groen. Ah, Dirk, ik denk dat we toch waarschijnlijk langer moeten wachten. Het was een tekort. Oh. Oké, okay, opnieuw. Zit je goed in? Ja. Ja. Nou. Ops. Hey, hopla. Deze vind ik eigenlijk wel heel erg leuk. Ik denk dat deze haren maar houden. Nee. We gaan verder. Oh, komt goed. Oké. Kom maar. Hops. Nou. Ja. Eindelijk. Oh. Het is gelukt. Helemaal goed. Zo is die weer goed. Helemaal top. Ja, vind ik wel. Maar ik vind het een beetje aan de lange kant. Het mag best wel eens geknipt worden, Dirk. Oké. Okay. Vind je van niet? Wel met een liedje erbij. Wast hij snel mijn haren. In de kapperstoel zit ik naar mezelf te staren. Kapper, ik giechel, want ik zie mezelf in de spiegel. Bij de kapper word je altijd een beetje knapper. Hij doet knip, knip. Kapper knipt mijn haar met een grote schaar. Ik krijg een heel mooi schort en hij knipt mijn haren kort. En mijn haren die vallen op de grond en die liggen overal in het rond. Bij de kapper word je altijd een beetje knapper. Hij doet knip. Knip, knip en je bent weer knap. Wassen kan me knippen en mijn haren drogen. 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 Wassen kan me knippen. Sommigen hebben krullen. Anderen hebben stijl haar. Of gekleurd haar. Of een mooie kuif. Bijna klaar hoor. Zal ik er nog een kleurtje in doen? Nee, geen kleurtje. Een beetje glitter gel. Oh, wat een mooie kleuren, ja. Cool en vet. Ja, vooral vet. Zo, is het kort genoeg zo? Ja, ik denk het wel. Moet niet korter hoor. Ja, en jij niet te lang wachten met terugkomen, hè? Doe ik. Nou, eens even kijken. Je bent klaar. Nou, dankjewel. Alsjeblieft. Het is weer mooi geworden. Ja. En ik heb maar kleur weer terug en mijn krullen. En je bent knap, ja. Ja. Zeg, jouw haar mag ook wel eens een keer geknipt worden. Nee, best nee. wel lang. Nee, daar heb ik veel te druk voor.
U kunt Eva... Zullen we het haar van de kapper even knippen? Goed idee. Ja, er is nu toch wel even tijd voor. Hey, maar dit kan niet. Zal ik er wel een liedje bij zingen? Moet zoveel doen. En dan zeggen we even dag tegen de kinderen thuis. Dag allemaal, leuk dat jullie erbij waren. Tot ziens, hè. Oké. Okay. Bij de kapper word je altijd een beetje knapper. Dat was het dan weer. En ontzettend leuk dat je gekeken hebt. Als je het leuk vond, laat even een duimpje achter of een reactie. En ik zou het helemaal geweldig vinden als je zou abonneren op mijn YouTube-kanaal. Hier kun je op klikken en dan word je op de hoogte gehouden van alle nieuwe filmpjes die er binnenkort weer aankomen natuurlijk. Nou, ik vond het leuk. Tot ziens, hè. Tot de volgende keer. Dag!